Windgeluid. Dit noem ik de waswassie. En waswassie heeft te maken met de bijen. Het creëert het geluid van de bijen, hè? Dus dat probeer ik hier even na te bootsen. Dit is een kleinere version. Ja. Ja. Dit is de waswassie. Dit is de waswassie. En dit noem ik dan gewoon de bottle pen. Dus deze. Je ziet het gewoon van flessen gemaakt. Dat is de bottle pen. Hier heb ik dan ook de Ocean Drum. Dit is meer zeegeluid, hè? En dan krijg je plotseling. Dat is de Ocean Drum. En dit heeft nog geen naam. Ook uit de PVC-buis. En dan ook de flessen. Die zijn gebruikt als vellen, weet je.